Vandaag in Royal Palm vergaderzaal van Courtyard Marriott Hotel vond de kickoff van het Planetgold Suriname project plaats. Het Planetgold Suriname project wordt gefinancierd door de Global Environment Facility met de United Nations Development Programme als Global Environment Facility uitvoeringsinstantie. Minister David Abiambo van Natuurlijke Hulpbronnen zei tijdens zijn toespraak het volgende. Het project heeft als doel de formalisering van de kleinschalige goudsector, die kleinschalige goudwinning, die ook te bevorderen. En tegelijkertijd, want dat is belangrijk, de veiligheid, maar niet alleen de veiligheid, ook kwikvrije. Ja, kwikvrije mijnmethoden, mijntechnieken, alternatieven aan te bieden. En het project kunnen we plaatsen onder een groter raamwerk, een grotere paraplu. En die paraplu is Planetgold. Een internationaal project dus. We kunnen ook meeliften, we kunnen ook leren uit de best practices van die soortgelijke projecten die in andere delen van de wereld worden uitgevoerd. Onder Planetgold dus. En onder deze paraplu, onder deze vlag van Planetgold, moet dit specifiek initiatief van Suriname, het moet zorgen, of beter gezegd, het moet gaan bijdragen aan onze inspanningen om kwik uit de kleinschalige goudsector te elimineren. En u weet het, het is een van de fundamentele principes, of het meest belangrijke principe van het Minamata-verdrag. Wij weten dat harde maatregelen veelal minder effectief zijn, minder duurzaam zijn. En vandaar dat we bewust, en ik benadruk bewust, ervoor hebben gekozen voor een duurzaam oplossingsmodel. Ja, dit is onze oplossing wanneer mensen zeggen de goudsector moet geordend worden. Dit is ons alternatief om dat aan te pakken. Voor mij is belangrijk dat elke oplossing een duurzame oplossing moet zijn. En dankzij de steun van Jeff, Global Environmental Facility, maar ook van de UNDP, zijn we zover en we beschikken thans over de middelen en het platform om de duurzame veranderingen te realiseren. En als de minister van NH, ik ben dankbaar, of laat me zeggen bijzonder dankbaar voor de samenwerking met de Global Environmental Facility, maar ook met de UNDP. En zonder die samenwerking, zonder die steun, zou deze missie niet mogelijk zijn. UNDP is een partner en we hebben deze partner ervaren als. Je weet, bij sommige donoren kan je kan komen met je proposal en dan wordt het beoordeeld. En vervolgens een besluit genomen. UNDP hebben we ervaren als een partner waar je niet alleen je proposal indient, maar meegaat, meedenkt en met oplossingsmodellen komt. En wij hebben dat als heel prettig ervaren. Over de impact van het project, ik moet zeggen, ik voorzie een grote impact van dit project. We zijn vastbesloten om een holistische, maar ook een intersectorale strategie te volgen. En die strategie moet gericht zijn op het formaliseren van die sector zoals ik eerder heb genoemd, maar dat niet alleen, ook het verbeteren van de toegang tot financiële middelen van de mensen in de sector. En als derde het ontwikkelen van traceerbare goudleveringsketens. Dus wat wij willen is meer transparantie. En dit is in lijn met Minamata, maar wij brengen het gelijk ook in lijn met duurzame ontwikkeling en met de transparantie in het kader van EITI, waarnaar wij allemaal streven voor de sector.
Een intersectorale aanpak dus, een holistische aanpak die ervoor zorgt dat onze initiatieven inclusief zijn, dat onze initiatieven duurzaam zijn met langdurige voordelen voor alle betrokken partijen. Deze missie van ons richt zich niet alleen op het afbouwen van kwikgebruik. We willen ook de inkomens van mensen in de sector behouden of verbeteren door betere winningsmethoden te bevorderen. Maar ook om de toegang te bieden tot eerlijke goudprijzen via transparante en verantwoorde ketens. Is een geïntegreerde benadering van milieubeheer, van economische empowerment. En het is cruciaal voor het succes van ons project en het welzijn van onze gemeenschappen. Dat is wat we uiteindelijk willen. We zijn ons bewust van de bijzondere uitdagingen, van de grote uitdagingen in de sector. Maar wij geloven erin dat met een gezamenlijke aanpak, gezamenlijke inspanningen, dat we aanzienlijke vooruitgang zouden kunnen boeken. Samenwerken dus. We moeten samenwerken. Samen moeten we werken aan een betere toekomst voor de sector. En dragen we bij op die manier aan de bescherming van ons milieu en de gezondheid van onze gemeenschappen. Deze samenwerking moet resulteren in een veilige en duurzame benadering van die kleinschalige goudwinning. En die moet dan voldoen aan de nieuwe internationale normen. We zijn geen eiland als Suriname. We zijn deel van een groter geheel. En we moeten rekening houden met nieuwe richtlijnen, regelgeving internationaal. Heel belangrijk voor onze sector. Doen we dat niet, volgt er een moment waar wij dan wel produceren in Suriname, maar vervolgens kan je je goud nergens ter wereld afzetten. Berdi Berdiev, Deputy Resident Representative of UNDP in Suriname, zegt daarna het volgende. I mentioned that it is a relaunch because officially the program was signed about almost 2 years ago, but we have now reached the point where we are, I think, fair to say and safe to say we're ready to launch full speed ahead to get this important work rolling across Suriname. The program called Jeff Gold Plus, because it's a continuation of the efforts and also continuation of the partnership with the Global Environmental Facility, that GEF that provides critical funding for some of this work in Suriname and also across the world. And also for us as UNDP, as a partner, it's a big privilege, big responsibility and honor to really expand our cooperation in sustainable mining field. And here we have also representatives from the other project, which is called MSAX, and most of you know about it. So I'm really pleased to see the family growing in this sense, and we will be kind of covering a wider space and more communities and more beneficiaries through both programs. You will soon hear a very detailed presentation from the project manager about the project, but I think what is important, it aims to achieve, I would say, 3 things. One, of course, the broad objective is to introduce a more sustainable, environmentally sound practices. That's the paramount objective. At the same time, even though it says formalizing and mercury-free, but it also introduces alternative methods. We're not trying to substitute or remove this. We recognize that gold mining is an integral and important part for Suriname, for the economic development, for part of the tradition and culture. At the same time, we are building the capacities of those people who are involved in small-scale gold mining, artisanal mining, to really learn from the neighbors, close and far, about ways that gold can be mined and can be processed and actually
more profitability and in a more effective way that are being used by other countries that have similar contexts, similar natural resources, and similar challenges. And thirdly, once we introduce these new ways of doing things, we also need to think about the incentives and some support structures for both for miners and for the communities to start adopting some of these practices, because those are not necessarily cheap practices, and we have to really also keep that in mind. Some of the technology that exists, at least at this point in time, is not necessarily the cheapest way, but we shouldn't only think in terms of costs, but also long-term implications. And I think if we look at it from the long-term perspective, I think it is a very much of a bargain that we are talking about, because if you think about your rivers, your creeks, your ocean, your forests, if you will be able to leave them in a state that has existed here for centuries, I think that's already a big contribution that we collectively are making in Suriname.